Dus al seizoen is begonnen met een viervling. Bij skiën, ja, dat is super bijzonder, want dat komt haast nooit voor. Dit is een Swifter. En Swifters zijn er wel onbekend dat ze vruchtbaar binnen. En viervling komen wel eens voor, maar het is wel echt zeldzaam. Fjouwerling komen er wel wat vaker voor. Had elke fokker eigenlijk elke jaar wel met Swifters. Maar normaal is het 2-3. We wisten ook wel dat het echt een grote meerling wordt, dat ski wordt behoorlijk ziek van wie. Maar 4, dat verwachten ze natuurlijk net. Dit zijn 2 wiefjes en 3 maandjes. En er zijn 3 hele liedse en 2 zeg maar normale lam. En dat komt ook een baarmoeder die is altijd in 2 horens verdeeld, zeg maar. En die 3 die zitten als je in 3 in 1 horen werd normaal eigenlijk maar 1 laam zit. Dat lichtste laam wie oorlog kilo. En onze is een laam, eigenlijk wel rond de 4 kilo, dus echt super lieds. En daar kan je 4 lampjes bij een mem drinken. Dus we hadden ze nou ook gewoon een fles, een peertje van. Met 2 drinken bij de mem en 3 gewoon een fles. En daarbij moet je erom denken, want ze sliets binnen ze extra kwetsbaar. Dat ze het wel goed warm houden en daarom gaan we onder de warmtelamp. Nou is het hier sowieso net heel koud, dus hier redden ze het jeder dat ze weer boeten wijzen zo'n. Reken me eigenlijk wel een paar weken. Op die manier roppen lampjes echt het meisjes gevoel bij mensen op. Nou ja, het slaat bot om bij de mensen. Het is hier heel toegankelijk met de lampjes, ze kunnen er lekker op omhaaien en zo. Gewoon wat strierpaak hing je. Nou ja, er is niks mooier dan dat. De eilampjes hier van die haren, ja, de rampjes kunnen we net haren, die ze voortmaken. Verrassend dichtbij. RTV NOS.